wat leuk dat jullie allemaal weer kijken. Ja, dat was een beetje een klein foutje. Nou ja, awkward. Goedemorgen, lieve volgers. Zoals jullie zien, heb ik me opgemaakt. Niet veel, ja, ik weet. Ik zie een beetje bleekjes uit, maar dat komt wel in orde. Dit heb ik aan. Oh, daar. Gaat niet helemaal goed. En ja, het is een beetje rommelig huid. Max zit even hier. Ik ga straks aan het werk. Op Zodiac, dierenweide in Zuidhoorn. En ja, ik dacht, doe maar eens een keer zo. Wat met mijn haar, wat beter. Wat opgemaakt. En ja. Morgen en al doe dag. Daar doe ik aan mee. Samen met nog iemand. Heel gezellig, de burgemeester komt ook. En ik probeer daar een vlog van te maken. Als ik het niet vergeet. Proberen maar altijd. Ik heb ook heel veel zin in van het zomer. We gaan lekker leuke dingen doen, mijn man en ik. En ja, hij is net wakker. Hij gaat straks ook naar het werk. Ik zit natuurlijk weer oude vlogs van Enzo te kijken. En natuurlijk tips op te vatten. Wat je kan doen. Wat goed is voor de vlog. En zodat ik ook meer kijkers kan krijgen. Hebben jullie misschien tips zodat ik meer kijkers krijg? Plaats het hieronder in de comments. En ja, ik heb gisteren ook even de boel schoongemaakt. Ik zal jullie even laten zien. Ik heb de boel een beetje veranderd in de inrichting van de spulletjes. De vitrinekastje, hij staat vol. Hier staan herinneringen van de gezonde tweeling. De naamstreng heb ik zelfs nog, voetafdrukjes. Leuk. Nou ja, daar komt straks binnenkort ons zoontjes tand in als die een tand verliest. De ballon, die had ik nog voor Valentijn gekregen toen we naar Drachten zijn geweest. En oh ja, dat is een foto van mij van vroeger. En dat is laatste oude foto. Die ballon gaf licht, nou niet meer. Dat is allemaal gemaakt. Dat is ook de tweeling, een fotootje van mijn man. Kaarsje aan voor de overleden tweeling, want we hebben in principe 5 kinderen. 3 gezonde. Daar hoef ik niet per se vragen over. Maar degenen die mijn Facebook-account hebben, die kunnen privé via Messenger altijd vragen stellen erover. En als jullie nog meer leuke ideeën hebben, vertel gerust. Dus ja, ik heb er wel een beetje netjes gemaakt, schoonmaak. Ik ga vanmiddag natuurlijk weer verder. Vanavond was weer computeren en lekker eten. Yummy, yummy, yummy. En ik vind het leuk dat jullie allemaal weer hebben gekeken. Vergeet niet een roze duimpje omhoog te doen. Waarom zeg ik roze? Omdat ik roze een van mijn favoriete kleuren zijn. Dus vergeet niet een roze duimpje omhoog te doen. Mijn kanaal te abonneren. Mijn video te liken. En misschien weten jullie nog meer leuke vogels van mij. Ik zie jullie snel. Dikke, vette kaniga. Peace. Die houden we erin. Doei doei.